Zeg, Jack, het lijkt alsof je net uit de keuken komt, maar je brouwt nogal wat hits in die keuken van je. Nou, dankjewel. Leuk dat het jou opvalt. Maar we zijn nou bij Toppers van Oranje. Ik speel slechts een koksrol in het programma. Een beetje een rode draad af en toe met balletjes rondgaan. En ik moet heel eerlijk bekennen, ik heb een heel duur kokspak aan, maar ik kan nog geen ei bakken hoor. Maar de liedjes uit mijn keukentje die gaan wel lekker, ja, eerlijk is eerlijk. Nou, ik kwam net toevallig Tamara Tol tegen. Daar heb ik 2 nummers voor gemaakt voor haar album, waar ik bijzonder trots op ben. Omdat ik Tamara ook een hele fijne zangeres vind. Ik heb de nieuwe single gedaan van Jan van Est. En by the way doe ik dat wel allemaal samen met mijn studiomaatje Welon van der Rijden, DJ Goldfinger. We kunnen lezen en schrijven met elkaar, dus Welon ook met jou samen. En de nieuwe van Capelone, die heb ik gemaakt. Daar gaan we dadelijk even langs om even te feliciteren. Nou, ik moet zeggen, ik schrijf al heel lang liedjes, alleen het laatste jaar begint het op te vallen. We hebben nummer 1 hit gehad met Roy Donders. Ik heb 3 weken geleden een gouden plaat gehad in Duitsland voor Hansie Hinterzeer. 200.000 van verkocht. Ja, en dan in één keer, dan tel je mee. Net een heel leuk gesprek met Koos Alberts gehad. Ik heb ooit met Koos in zijn studio gewerkt. En toen is het eigenlijk een beetje blijven liggen wat ik voor hem in gedachten had. Maar ja, nu is er weer een nieuw tijdperk, nieuwe ronde, nieuwe kansen. Dus ik ga Koos gewoon een hele mooie demo aanbieden volgende week. Ik heb altijd geloofd in dingen die goed zijn. Ik heb ook met mensen mogen werken de laatste jaren die ik op een voetstuk heb staan. We hebben 3 jaar mogen werken met de fantastische Emiel Hartkamp, die ik ook rond zag lopen hier. Dat is altijd een beetje mijn voorbeeld geweest in de producerswereld. We hebben 3 hele mooie jaren gehad, samen met opnames. Ik heb heel veel van hem geleerd. Dus ik probeer toch een beetje met die adviezen die hij dan weer geeft, of andere mensen uit het vak, daar iets mee te doen. En dat gaat erg goed.